Ik moet letten op de betonning, dat ik er wel tussen blijf varen. Maar ja, de bedoeling is ook die grote schotsen, dat we die even stuk varen natuurlijk. Want de monnik die vaart achter ons, dat hij vrij doorgang heeft naar Lauwershoop. Is het ook wel eens gebeurd vorige week dat het gewoon het ijs zo dik was dat, dat jullie niet doorheen konden? Nou, er zitten wel dikke stukken tussen hoor, maar we hebben nog een beetje kracht over. Dan geven we even meer kracht en dan zie je hem zo opensplijten. Goedemorgen. Ja, goedemorgen Ballenzand. Nou, we komen bijna de haven binnen, voert de monnik uit en dan gaan we even nog wat ijs breken. Ja, de veerboot monnik hier is goed. En stel dat die sleeboot er nou net weer, wat dan? Nou, dat gaan we dus meemaken en dan wordt het heel zwaar om te komen. En dan, ja, het is mooi dat hij het hier voor je spreekt, want er was geen vertragingen op. En ja, de kans bestaat dat de verstrijd zien in het is. Beginnen we te trillen? Ja, dan zitten we in het is, hè. Dus even een sfeer hier schat. Dus, maar we zetten gewoon trouw, het lukt toch. Ja. En je doet het al een paar hier. Hij had wel jeder zo slim maken. Nog net zo slim als dit hier net. Nee, dat is al mooi wat je in het dat we het saaien gewoon hebben. Je zit hier in de vagel, dus je moet vooral opletten dat je binnen de vagel blijft natuurlijk. Maar ja, soms zie je wel eens een plaat die eraan komt door de stroming. Ja, die wil je dan even meepikken, maar ja, omdat het smal is, moet je er eventjes op anticiperen dat je wel kan pakken of niet. Om echt alles te breken. Nu het dooit, de wind zit dan in de noordwesthoek, komen alle ijsplaten vrij van de zandbanken en die gaan er in de geul liggen. En waardoor het een probleem wordt voor de veerboot om er doorheen te komen. De dooi heb je helemaal nog, daar merk je nog niks van. Ik denk dat dit nog een paar dagen duurt. De ene keer is het weer allemaal open water hier en de volgende keer dan komt het weer van zee binnen zetten en dan heb je die harde platen die je net weer had.